Protest in Frenscher van de Mond in het feit dat in Noordwest-Friesland zonder keukentafelpeteer huishoudelijke hulp skrast wordt. Mensen krijgen een brief of telefoontje dat de help ophoudt en dat kan even het vakboen net. Wethouder Bekkema van Frenscher Tradiel nam de petitie in ontvangst, maar is het net eens met het vakboen. Turner Epke Zonderland is juist voor de 5e keer Friesk Sportman van het jaar geworden. Reetriedster Irene Wustwaard verkeersend als sportvrouw van het jaar. De prijs voor de beste sportploeg ging naar de shorttrackers met Friesen Shinky Knecht en Daan Breusma. Friesk sporter van het jaar waard vierlepper Bart Helmholt. Ouders kunnen tenai helpen om gevaarlijke situaties op te lossen door verkeersouder te worden. Jood zet bij de Iepenbieren basisschool de Meenskip in Boetenpost een nieuwe campagne uiteen. Verkeersouden denken in werkgroepen mee om gevaarlijke situaties bij de squallen op te lossen. Op Omroep Friesland Radio is van 2 maart al een nijloer te jaren. Er binnen een flink tal wijzigingen in de radioprogrammering. Vooral op de werkdagen is dat te vernemen. Tussen 6 uur maas en 6 uur jongs binnen er 4 nieuwe programma's te jaren. Joen en vannacht is het bewolken letter ruimtetik. Het wordt zo'n 3 of 4 graden. Er stiet een krachtige zuid-zuidwestenwind. Letter neemt die aan. Morgen bewolking, maar geregeld wij ruim. Ek droege periodes en oerdijs wordt het zo'n 7 graden. Nachts begint het stevig terrein met 3 of 4 graden en een matige zuidenwind.